ga jullie 3 hele belangrijke werkwoorden uitleggen. Het zijn er maar 3, maar daarmee maak je wel de helft van je zinnen. Het zijn de werkwoorden hebben, dat is haben in het Duits, zijn, zijn in het Duits, en worden, zullen, en dat is werden in het Duits. Deze werkwoorden moet je uit je hoofd leren, omdat ze onregelmatig zijn. Je kunt er dus geen enkele regel op toepassen, het is gewoon een kwestie van uit je hoofd leren. Het is ich habe, du hast, er, sie, es of man hat, wir haben, ihr habt, en sie haben. Het werkwoord zijn. Ik wil dus nooit het hele werkwoord zien in je zin, want dat is er gewoon niet als je het vervoegt. Het is ich bin, du bist, er, sie, es, man ist, wir sind, ihr seid, sie en sie sind. Het werkwoord werden. Ich werde, du wirst, er, sie, es wird, wir werden, ihr werdet en sie werden. Om het nou goed in je hoofd te krijgen, dat kan best wel eens heel moeilijk zijn. Maar daarvoor hebben we op YouTube 3 fantastische filmpjes gevonden. Het zijn liedjes over deze werkwoorden, die zo ongelooflijk irritant zijn dat ze in je hoofd blijven zitten. Als je naar YouTube toe gaat, dan zoek je haben conjugation song. Wil je het met zijn doen, is het zijn conjugation song. En met werden, werden conjugation song. De woorden komen daadwerkelijk in beeld. Het deuntje is bloedirritant. En je onthoudt het gewoon.